Here we go. Hello. Close it down. Wonderful. Yeah, that's an easy name. Je bent Domni en Joost in je rekking de regen. Ben je ook fan of is dat meer beroepsmatige interesse? Ja, meer beroepsmatig is mijn interesse. Omdat er gemeenteleden binnen die vregen er wel eens naar dat soort boeken. En dan worden ze er gauw discussiëren wat ik ervan vind, wat zij ervan vinden. En dan krijg je een heel parterre daarover. En vanzelf kom je ook bij Bijbelse onderwerpen te lenen. En dat maakt het interessant vanzelf. Ja, wat is de visie van de mensen op Bijbelse thema's? Inferno, ja, dat had de mensen mij met de hel. Ja, dan denk ik me aan Dante, Inferno. En ik ben nieuwsgierig, ik heb het boek net lezen, wat er daarover te vertellen heeft. En we zien visies op de Da Vinci Code en zijn de mysteries die daar ontrafelen worden een nieuwe geslacht van Jezus Christus. Wat vind je daarvan? Ja, die verhalen ken ik vanzelf. En dat ken ik net volle mij. Dus ik steen daar wat verder van af. Maar ik weet dat die verhalen er binnen. Maar ik neem het maar, staat het in de Bijbel beschreven heeft. En alles wat er omheen verteld wordt, dus ik met de jeugd van Jezus zag. Een heel soort verhalen en apocryfe boeken. Nou ja, je kan er kennis van nemen. Dat is altijd nuttig. En dat vind ik echt belangrijk. Dat je oorlijk kennis van neemt, dat je op de hichte binnen. En dat je weet wat het te keer is. Want meestal stellen je de vragen over. En als je het dan het weet, dan zeggen ze van nou, de kerken daar ga ik niet doen. Dus ze weten dat ik geen antwoord op. Je bent fan of? Ja, ik heb zijn boeken gelezen en ik vind het een hele goede schrijver. En ik wou hem eigenlijk wel heel graag ontmoeten. Ja, en dat kan u. Dat kan nu, ja. Spannend. Ja, best wel, ja. Ja, toch wel? Ja. Good morning, Leeuwarden. Yeah. It's a pleasure to be here. Thank you for having me. You have a beautiful, beautiful city here. And thank you for being so gracious hosts. Thank you. What do you think of the Frisian language? It's beautiful. I can't understand it, but the Frisian language sounds beautiful. I heard the translator read from Inferno last night in Frisian, and it sounded like poetry. I thought, I wrote that? That's pretty good. I don't know what it said, but very, very nice to hear. Je bent een fan van Dan Brown? Ja, maar mijn schoonvader des te meer. Je schoonvader des te meer. Waarom ben je zo'n fan dan? Waarom ik zo'n fan ben? Omdat ik vind de boeken geweldig. En ik heb zelfs... we zijn samen naar de film geweest van de Da Vinci Code. Het Bernini Mystery. Dat heb ik zelf 3 keer gelezen. En dat was de reden dat ik speciaal naar Rome ben geweest. Om alles te bekijken. Dus een echte fan. Ja. En nu de auteur zelf bekijken? En nu en een handtekening. Ja. Is dat bijzonder? Ja, ik vind het toch heel apart. Okay. Wat wordt de volgende expeditie? Ja, het volgende boek. That's me. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you for coming here. My pleasure. Thank you very much.